U heeft eens gezegd, een mens is een voetstap die geen echo achterlaat. Maar u, Jan Wolkers, bij mij wel. Dag Jan. Bedankt Jan. De picknick, deel 2. Je hebt een soort gruwel van het vlees dat je moet braden. Een lang stuk varkensrib met open gultjes waar de ribben eruit gebeend zijn. Je moet aan het pannetje op het gasfornuis denken waarvan ik het deksel op deel. Er zat een stuk schenkel in met een mergpijpje in een laagje bouillon. Het merg was uit het bot. Het was een hol gat dat je toch aanstaarde. Het gevoel van aarde. Dag Jan, de duin mist je. En ik mis jou. Ik ken een foto van hem. Hij is zwart-wit, de foto. En dan houdt hij een egel vast. En dan zegt hij, pas als je een egel vasthoudt, ben je volmaakt gelukkig. Dat is voor mij de essentie van Jan Wolkers. In het ochtendgloren van ons geboren. Dag, Jan. Luid en duidelijk, Jan Wolkers, we houden van je, maar je leeft niet meer. Dus ja, vanuit deze naar de hemel, u zijn gegroet en bedankt voor kort Amerikaans en een rooster van vlees, ook al zat u in uw reet. Gekrulde haren, gekrulde zinnen, gekruld van buiten, gekruld van binnen. Die weet ik nog. Hoi! Getrouwd. En we hopen nog langer gelukkig te zijn. En wij houden van elkaar. Bij deze zullen we het laten zien hoeveel. Zwaai naar je mee. Een hoofd vol van spinsel, weegt in beginsel echt
niet veel meer dan het hoofd van een heer die nog steeds zit te wachten op zijn eerste gedachte. Voilà. Wij bieden dit boeket, dit kleurrijke boeket, aan Jan Wolkers, een kleurrijk mens. Free at last! Wij maken een diepe buiging voor u. Thank you.